Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Veel mensen zijn erg geschrokken van het bericht dat er in de nacht van zaterdag op zondag in een politiebureau op Curaçao is ingebroken. Onbekenden hebben daar een kluis opengebroken en zijn met honderden kilo's cocaïne er vandoor gegaan. De minister van Justitie, Quincy Girigori, zegt dat het een klap in het gezicht is voor het korpspolitie Curaçao. Hij wil de misdaad laten weten dat dit niet kan en een enorme slag terugbrengen. Maar hoe? Dat weten we nog niet. Veel mensen zelf zijn bang geworden omdat als het politiebureau niet veilig is, wat betekent dat dan voor de huizen van de mensen hier op Curaçao? Het is een enorme klap. Men weet nog niet hoe ze ermee om moeten gaan, maar de minister wil iets laten weten. Niettemin zegt de Extra vandaag in het hoofdredactioneel commentaar dat de vraag is wie hiervoor verantwoordelijk is en wat er met die verantwoordelijke moet gebeuren. Volgens de Stichting Vluchteling is er te weinig aandacht voor het lot van de Venezolaanse vluchtelingen die momenteel op Curaçao verblijven. Directeur van de Stichting Vluchteling, Tineke Seelen, ging daarop dit weekend naar de gevangenis toe om te kijken hoe de situatie daar precies is. Kijk naar het volgende fragment van een video van de Stichting Vluchteling. Vrouwen en kinderen worden uit elkaar gehaald. Dit is Nederlands grondgebied, deel van het Koninkrijk en hier worden dus de mensenrechten met voeten getreden. Volgens Tineke Seelen is het een schande dat Nederland zo weinig doet voor de vluchtelingen op Curaçao. Volgens haar moet het Koninkrijk ingrijpen en hulp bieden aan de vluchtelingen die hier vaak in slechte omstandigheden verblijven. De mensen roepen die opgesloten zijn. Precies. Ja. Por favor, aunque sea un reporte o algo. Hay uno que tiene fiebre, hay uno que tiene picadura de zancudo. Iedereen zal het gemerkt hebben op Curaçao, maar de regen kwam met bakken uit de hemel neer afgelopen weekend. Er werd in Santa Maria zelfs bijna 80 mm regenval geregistreerd. Op het eiland was overal te zien dat de regen voor veel overlast zorgde, straten liepen onder en sommige mensen die maakten maar van de nood een deugd door daar met een bootje overheen te varen, maar vervelend was het wel. De 51e editie van de Bonaire Regatta, die afgelopen weekend is afgesloten, was een groot succes. De winnaar is La Dolce Vita, een boot uit Curaçao met kapitein Mitchell Amasia als absolute winnaar van de hele regatta. Maar behalve heel veel boten waren er ook heel veel activiteiten gedurende de afgelopen week. En daarmee is het een geslaagde editie geworden van een populair festijn. Het Curaçaose voetbalelftal heeft afgelopen vrijdag een mooie overwinning op de US Virgin Islands geleverd. In Tampa, Florida werd het 5-0 en daarmee staat Curaçao na 2 wedstrijden bovenaan in de pool van CONCACAF met 15 doelpunten voor, 0 tegen en in totaal 6 punten. En dan gaan we verder met honkbal, want daar deden de Curaçaose sporters het ook goed. Kenley Jansen met de Los Angeles Dodgers won met 4-3 van de Milwaukee Brewers. In totaal staat het tussen die twee ploegen nu 1-1. En verder kwam Xander Bogaerts in actie met de Red Sox. Die wisten te winnen van de Houston Astros en ook in totaal staat het daar nu 1-1. Zijn in de nacht van zondag op maandag zeker 13 mensen om het leven gekomen. 5 personen raakten ernstig gewond. Er wordt nog 1 iemand vermist. De slachtoffers vielen in het departement Oud dat aan de Middellandse Zee ligt. In slechts 6 uur viel bijna net zoveel regen, namelijk 190 mm, als normaal in een paar maanden tijd. Het water steeg in een aantal dorpen in de omgeving van het toeristische plaatsje Carcassonne tot 2,5 meter hoogte. Prins Harry en zijn vrouw Meghan Markle zijn zwanger van hun eerste kindje. Dat meldt het Britse Koningshuis. De twee stapten op 19 mei in het huwelijksbootje. Het koppel verwacht in het voorjaar van 2019 hun eerste kind. Volgens de Daily Mail zouden de twee het vrijdag aan hun familie hebben verteld en zou Meghan Markle zich heel goed voelen. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.